De gemeenteraad van Dantumediel wil inwennen Shinlitten wat hem afspeelt efter de dwarren van de gemeentelijke politiek. In dit programma nemen we die mee in deze vraag. Rietsleden, wethouders, de burgemeester, een boorde, commissies. Tal van rollen die dijstig dwaanden binnen de gemeente te besturen. Dit is Dantumediel in beeld. Democratie kan misschien grut, ingewikkeld, soms saai en onbegrijpelijk liedje. Doch is het wichtig, want het bepaalt voor een pad hoe we actief wezen kunnen in een regio. Daarom wordt er ook in de lokale politiek nou al investeren in de toekomst. En dat is vanzelfs de jeugd. Dadelijks vertellen we die hoe een gemeenteraad de jeugd beloekt bij de politiek. En de gemeente Dantumediel ziet een nieuwe burgemeester dat we die ook meer over vertellen. Wie mochten een dij mei met Lily Okkema. Zij is nou de Judijske burgemeester. Zij mocht het startschot Jan bij de Kabel Noord Kidsrun in Dokkum. En die dij begint bij haar thuis. En je hebt al cake gehad? Nee. Ik ga opstaan en dan ga ik ontbijten. Dan ga ik nog even voor de tv. En dan ga ik me klaarmaken. En dan pak ik natuurlijk mijn amsketen. En dan rijden we er wel heen. En dan geef ik het startschot. Dok is net de hele dag dwaande wezen met die taak als burgemeester. Wat doet Lily als ze even geen burgemeester is? Ik ga dan naar tekenles. Dus ik hou heel veel van tekenen en schilderen. En mijn hobby is ook buiten spelen. En met Lissy spelen. En kleuren. En op de trampoline. En dansen vind ik ook heel leuk. En met Hammy spelen, dat is mijn hamster, vind ik ook heel leuk. Wanneer bist burgemeester? Nou, het is wel heel vaak in het weekend of door de week. Maar dat maakt mij eigenlijk niks uit, want dit is 1 keer in mijn hele leven. Dus dan maak ik er wel tijd voor. De tarieringstuus binnen dien. Op naar de Kidsrun in Dokkum. Daar staan grutske supporters te zien hoe Lily haar taak zo goed mogelijk uitviert. Hoe beleeft een ouder het burgemeesterschap van Hardenbeen? Ze groeit, zelfverzekerder, meer ondernemen, zelfstandiger worden. Veel plezier, dus echt zin aan dingen hebben. Ja. Nou, ik ben een soort secretaresse. Ik krijg veel mails en appjes van als er dingen gaan gebeuren. Dingen afzeggen, regelen. Ja, heel veel dingen worden wel geregeld. Ze wordt vaak opgehaald, dus ik hoef niet vaak te rijden. Van de Kidsrun gaan we naar de rietseel van de gemeente Dantumediel, die intussen vol roen is met band van de basisscholen. Zie toch mij aan het project Democratie. Democratie is een spel voor kinderen van de basisschool om ze te leren wat verschillende meningen, dat je bij elkaar moet komen als gemeenteraadslid. En hoe besluiten worden genomen in de gemeenteraad, in lokaal bestuur. 2, 1, 0. Dit is heel erg belangrijk omdat kinderen straks de toekomst zijn van onze gemeente. En zij ook dat het mooi is dat ze onderdeel uitmaken van het geheel. Dat ze onderdeel uitmaken van de samenleving. Daarom is het zo belangrijk. Begrijpen de band na het volgen van Democratie wat een gemeenteraad is? De gemeenteraad is eigenlijk een soort van hele grote groep die echt verdeeld is in al die oralitische groepjes. En daar weer besluiten ze al die dingen eigenlijk. Wie binnen nou aan het discussiëren hoe duur het is. Ben we nou aan het zien en we binnen aan het zien wat het handigst is om deel te plaatsen. Wat spreekt de band het meeste aan? Nou, gewoon zien hoe dat gaat. En waar sta je dus maar ook praten in deze microfoon. Het is interessant en nu weet je ook echt hoe duur eigenlijk die gebouwen zijn. Dus dan gaan mensen er wel beter mee om als ze dit doen. Ik vind het heel interessant en heel leuk. En wat maakt het zo interessant? Dat ze zo vol van een keer leren en dat we een keer net saai in klas zitten te rekenen of zo. Lily is nog haast een burgemeester.
Na de simmer jouwt ze de ketting terug aan een nieuwe binnenburgemeester. Maar waar wordt dat? Lily leidt uit hoe deze ziektocht begint. We gaan naar groep 7, want als je in groep 7 zit mag je een kandidaat stellen. En wij gaan dan naar groep 7, samen met de burgemeester hangen wij een poster op en delen we de inschrijfformulieren uit. Zo nou eens eventjes de dingetjes erop dorst. Sure. Misschien op elk hoekje? Wat denken deze mogelijke kandidaten wat er leuk is onder het wezen van binnenburgemeester? Nou, ik kies alle dingetjes dwan. Ik kies met de burgemeester praten. Ik kies alle dingetjes dwan. Ik kies bijvoorbeeld met de drempels in de stritten. Dat kies zelf dwan. Of meer groen in het dorp. Ja, zoals Timo al zei, ik heb meer groen planten, zeg maar, die activiteiten kiezen. We wil graag zo hebben willen. En ja, ik via snelheid en zo, ik alle dingen gewoon. Het is heel interessant om meer te leren over de burgemeester en zo. En ja, het lijkt gewoon heel cool. Waar moest als binnenburgemeester rekening mee houden? Sowieso toestemming van de ouders, want je komt veel op de internet en sociale media. En je moet het ook wel een beetje durven om dan voor een groot publiek te staan. En je moet een beetje creatief zijn met ideeën van wat jij graag anders wilt in de gemeente. En je moet je gewoon kandidaat stellen. Het is belangrijk dat ze enthousiast zijn, dat ze graag mee willen met de echte burgemeester. Om feestelijke dingen te openen. Dus een binnenburgemeester die vertegenwoordigt de jeugd. En dat is toch wel heel belangrijk. Wil stoden naar je binnenburgemeester worden? Let dan nou goed op. Lily jouwt je een paar goede tips. Voor het allereerst met een filmpje zou ik duidelijk je plannen erin voor laten komen. En een mooie plek zoeken, een locatie. Ik heb het zelf in het Spoorpark gedaan. En als je wel wordt gekozen moet je een pitch doen. Dan zou ik daar nog een keer je ideeën doen. En dan een beetje uitgewerkt. En ik heb zelf wat materiaal bij mijn pitch gedaan. Ik heb allemaal tekeningen gemaakt van mijn plannen en die heb ik dan ook laten zien. Dus dat ondersteunt wel dan een beetje je verhaal. Wat vond Lily het tofste wat ze dien had als binnenburgemeester? Ik denk dan toch wel naar de landelijke dag van de kinderburgemeester. Wat vond je daar tof aan? Nou, daar stonden allemaal verschillende partijen. Die stonden daar allemaal dingen te vertellen over veilig verkeer en Jantje Beton. En daar heb ik ook weer heel veel van geleerd. En we gingen daardoor naar Den Haag en daar heb ik Den Haag ook weer eens een keer gezien.